terug op je boy ED2D45. Hier met een nieuwe target, zoals je ziet met een nieuwe map, want de vorige map werd een beetje er zaten gewoon wat problemen mee, ook met de eerste video die niet goed gerecord werd. En dat bleef aan mijn knagen. Ik kreeg ook van bepaalde mensen, maak een nieuwe map, totaal helemaal nieuw en bla bla bla. Maar ik ga gewoon door met tellen. Dit wordt alleen een nieuwe map als een nieuwe let's play. Oké, laten we eens even gaan kijken. We hebben 6 out. Dan maken we even een werkbank. Ik heb trouwens, dit is de nieuwe target. We gaan eerst een tree tab maken. Een tree tab wil zeggen, dan ga je dit doen. Ik zal alles uitleggen wat ik in het allereerste deel heb uitgelegd van de target-serie van de vorige map. Maar dan doe ik het nou wel in delen en toen was het echt zo'n monstrueus, echt zo'n supergrote episode van ruim een uur. Target is eigenlijk een modpakket, normaal gesproken, een modpakket. Oh ja, we gaan, modpakket van Industrial Craft, een Graphics Exchange en nog een bepaalde mods. Maar in deze target versie, dat is een aparte versie van Minecraft, er zitten alle mods plus nog een paar andere leuke mods zitten hier gewoon in. Ze hebben zoals in de Technic launchers die je van Minecraft kent, zitten ook voices in en die hebben ze er hier uitgehaald. Wat onwijs goed is, want ik haat die dingen. Zo, we hebben een stone pickaxe, we hebben een wooden pickaxe. Gaan we beginnen, dan gaan we kijken of we hier ergens wat leuks kunnen vinden. En we hebben meteen wat gevonden. We hebben nieuw oor gevonden. Dit is koper. Koper is eigenlijk nog slechter dan iron, maar je hebt het heel hard nodig voor de target. En vooral met de Industrial Craft. We hebben de Industrial Craft, kunnen we al mee beginnen. Maar daar hebben we ook een ander item voor nodig, of een paar andere items. Namelijk redstone en iron. Holy fuck, wat zit hier veel koper. Normaal vind je altijd maar 4 of 5, hooguit 8 koper op één plek. En ik heb niet deze seed erin gezet. Holy crap. Deze mine, hier gaan we bij wonen. Deze mine is awesome. Vanavond hoop ik dat een maat van mij online komt. Die heeft een target server. En Hamashi wel te verstaan. Nu moeten we één ding zien te vinden. Coal. En er zit gewoon vast aan een... Hoe awesome. Ik ga volgens mij de brightness op hoog staan. Daarom kunnen hopelijk jullie op meer gaan in de grot. Ik hoop het wel. En wat hebben we daar? We hebben de iron. We hebben gewoon al 40 gewonnen. Dat is humongous. We zitten gewoon bij een. En hier zit gewoon. Hier loopt die grot gewoon door. Nou, lekker. Dat begint goed. Dit is echt een super seed. Ik weet niet hoe die heet. Ik wil het ook niet weten. En we hebben hier kool gevonden. We vinden hier alles. Sorry voor mijn stemverhoren, maar ik ben gewoon fucking verbaasd. We gaan ons huis maken van een heel nieuw materiaal. Target heeft een nieuw materiaal. Ja, buiten de tin, iron, of net, buiten alles om, hebben ze nog één nieuw ding ingezet.
Marmer. Dat is dit spel. Oh, die grap. Ik ben hier weg. Niet naar beneden vallen. Oh, wacht even. Hier lag de oor. Kunnen we dat misschien... We hebben hier wat. Kunnen we zien of we hierop kunnen komen? Ja, dan halen we deze weg. We gaan... Ik wil dit zo graag hebben. En we hebben alles. We hebben de gat veiliggesteld. Althans, dat... Ja, oké. Oh, ik dacht even dat ik weer een creeper zag, want die heeft mijn vorige 2 mappen ook al. Dus nou de derde map al die ik probeer. Nou moeten we alleen nog even wat steen verzamelen voor de eerste furnace. Dan zal ik jullie laten zien wat het nieuwe marmer is. Dit. Zo, een oven. We gaan hier trouwens niet hier wonen, want we zitten onder een rubber tree. Niet een goede rubber tree, maar een wrong rubber tree. Ik denk dat we het... Ik ga hier even een bordje neerzetten. Waypoint, add waypoint. Mine. En hier door rood. Nee, geen blauw erbij. Ja, oranje. Weg. Kijk, en nu is hier dat dingetje, dat is onze waypoint. Die laat ons zien waar alles is. We gaan even een beetje ver uit. Dan zitten we hier een beetje... We hebben hier een rubber tree. Dat is mooi. Ik denk dat we... Ik ga toch eigenlijk alles schrappen. Uiteindelijk gaan we ook een jetpacks en zodat we kunnen vliegen. En hier hebben we ook weer een grot. Oh, het wordt hier steeds beter en beter. We hebben voedsel, gewoon peers. Het zal waarschijnlijk, als ik op die andere server zit, om jullie te laten zien hoe... wat eigenlijk wij nou eigenlijk... Martijn, Psychodev, is een redelijke pro met... Redelijke pro is gewoon pro. Met Territ. Hij weet er echt haast alles van. Hij weet haast alle recipes. Hij weet alle goede dingen en slechte dingen van energie. Maar het leukste is gewoon energie wat leuk is en saai, op dat een hele andere manier te gaan doen. Zoals wat ik van plan ben, gaan jullie nu al gaan verklappen. Ik ben op die server heb ik een 8x8 veld, ga ik volgooien of volzetten met energiecollectoren. Ja, energie opweggen en nog wel met zonne-energie. Het is super makkelijk, het is super goedkoop. Het is ook super saai. Want het levert niet veel op, maar het is gewoon... Maar ik vind gewoon, als het levert wel redelijk wat energie op. Maar als het straks allemaal wordt gebundeld en in een groot reservoir van 600.000 EMC gewoon, dat is dan de stroom. Dan kan het
Oké, dit is een redelijk grot. Hier kunnen we wel... Misschien kunnen we hier wel gaan wonen. Het is dicht bij onze geef. We hebben hier marmer. De grot is al redelijk. Ik laat de video nou voor wat is. En ik geef jullie de optie wonen in deze grot. Dat ik hier zo'n mooi huisje ga uithakken. Of wonen in een traditioneel huis. De meeste stemmen gelden, dus zorg ervoor, maak reclame voor de eigen, voor wat je wil. En het hangt eraf, voor als we hierin gaan wonen, kan ik wat doen met energiecellen. Dus zoals met zonne-energie. Maar als we echt buiten gaan wonen, gaan we echt met wat geavanceerd spul gaan we werken. En uiteindelijk gaan we dat hier over doen, maar dat duurt gewoon wat langer. En uiteindelijk gaan we deze dingen. Nou wordt het gemeen nog, dat spul. Dus stem gewoon op je favoriet, wat je wil. Waar ik in ga wonen. Wil jullie dat ik in een marmer huis ga wonen? En ik zal even zien hoe de blokken eruit komen te zien. Dan hebben jullie wel recht. Zo komen de blokken eruit te zien. Of wil je hebben dat ik in een traditioneel of in een cave ga wonen? Ja, dat is gewoon dit. Mensen, kan ik nog niet minen. Oh, daar heb je dus eiwit voor nodig. Hebben we eiwit? We hebben 5 eiwit. We hebben kool. We hebben heel veel koper. Nu nog meer. En nog meer. Ik denk dat we... Ik ga nu ook dat spul ga ik nu... even een beetje ruimte maken hier. Zes stairs. Een beetje verlichten hier. Maar dan zal ik jullie even laten zien wat dit spul is. Dit is echt zo'n gevaarlijk spul. Oh. Daar is zelfs een aparte machine voor nodig om dat te verwerken. En alleen dat. We gaan trouwens ook meteen beginnen met het beginnen van de machineblokken. Dus het graf. Dit, mensen, is uranium. Uraniumoor. Daar heb je een compressor voor nodig. Zo, om het te kunnen verwerken. Dit was het. Stem op je favoriet. Waar wil je dat ik ga wonen? In de grot. Of op het, gewoon in de wildernis. Wanneer doe ik dat? Dat was zondag. De 22e. Maar het begint wat ik ga doen. Dat is dus morgen. Het zal wel niet zo geraffineerd zijn. En nu sluit ik af. Mensen, stem op je favoriet en tot ziens.